Nou, vanmorgen hebben twee vrachtwagens hier een aanrijding gehad, waarbij één op eigen gelegenheid nog door kon rijden naar een onderliggend wegennet. En deze achter mij op dit moment dus wordt geborgen. Ja, en waarbij wij proberen op zo snel mogelijk de weg weer vrij te maken voor het verkeer. Had u 2 vrachtauto's in, bleek een tankauto te wezen? Ja, er was één tankauto bij betrokken, gelukkig niet lek. Kon op eigen kracht verder rijden, is dus onder politiebegeleiding naar een bedrijf gewacht waar deze dus is opgeslagen op dit moment. Ja, door die oorsletten, wat betekent dat voor het verkeer? Nou, het verkeer wordt op dit moment omgeleid via de Kop Achterdiek over Bolsward richting Leeuwarden. Ja, het is gelukkig rustig op dit moment, het is niet erg druk. En we zorgen ervoor dus dat het verkeer onder begeleiding omgeleid wordt en dat we hier ter plaatse zo snel mogelijk de zaken repareren. Veel is in principe. Ik ken hier al vrij snel. Overal.